Welkom bij deze nieuwe editie van de Cultuurketting. En ik ben trots om te vertellen dat aan de andere kant niemand minder zit dan Frans van der Pas. Dag Frans. Dag Peggy. En wat zie je er weer stralend uit, zeg. Nou, dankjewel. Goed begin van dit gesprek zou ik zeggen. Want het zijn nare tijden, hè Frans? Dat klopt. Helemaal. Hoe kom jij dit door? Wat zeg je? Hoe kom jij dit zo door? Nou, eigenlijk nog op een vrij relaxte manier. Kijk, we hebben hier thuis de ruimte. Het weer is ideaal om in de tuin te gaan werken en een beetje te assisteren met de schoonmaak. En daarnaast is er hier in de Peel nog volop ruimte om te wandelen, om wat te fietsen. Dus ja, voor mij hoef je op dit moment geen zorgen te maken wat betreft de invulling van de tijd. Gelukkig. Nou, dat is fijn om te horen, want normaal gesproken ben je hartstikke druk met het theatergebeuren. Mag ik dat vertellen? Je bent een verhalenverteller. Jij deelt alle kennis wat in het mooie hoofd zit van je. En dat doe je ook heel veel op scholen, hè? Ja, dat klopt. Dat klopt. Ik krijg nog steeds ontzettend veel aanvragen van scholen. En eigenlijk had ik nou vandaag ook ergens op een school moeten zijn. En ik verzorg er nog altijd hele mooie interactieve vertelvoorstellingen. Voor groep 1 tot en met groep 8. En daar heb ik zelf ontzettend veel plezier aan. En de kinderen die genieten ook nog steeds, want ik word nog regelmatig uitgenodigd door scholen, ja. Ja, gelukkig maar. En ik ben je ook een keer tegengekomen in Gijsteren, waar we met een groep volwassenen een wandeling maakten bij de Willy Broders-put. Dus het is niet alleen voor kinderen dat jij actief bent, maar ook voor volwassenen, hè? Dat klopt. In eerste instantie heb ik me gericht op de basisschoolkinderen, maar ondertussen zijn het ook volwassen mensen, seniorenverenigingen, de Zonnebloemverenigingen van dames, zij actief of anderszins. En wat ik heel belangrijk vind, en waar ik ook ontzettend veel plezier aan heb, ik kom heel veel op zorginstellingen. Zorginstellingen die nodigen mij uit. En ik heb nou een interactieve voorstelling over die goede oude tijd. Dat betekent dat ik tijdens mijn voorstelling appelleer aan de eigen ervaringen van de mensen. Ik kom met een oud wasbord, ik kom met een oud strijkijzer, een zaaibak van vroeger. Allemaal herkenbaar, ja, voor de oudere mensen die nou in zorginstellingen zitten. Dus even terug in de tijd met Frans van der Pas. Ja, ik zeg die goede oude tijd. Want ik verzorg het wel met een vleugje humor, onderbroken met muziek uit die tijd, zodat het ontzettend gemakkelijk verteerbaar is. En het mooiste is dat mensen zelf met hun eigen herinneringen komen, hun eigen anekdotes. Ja. En ontzettend leerzaam, zeg ik uit ervaring. Frans, waar kunnen mensen die meer willen weten over jou? Want ja, we komen hier uit met z'n allen. Dit houdt een keer op. En dan kan ik me voorstellen dat er heel veel mensen heel erg graag even in contact willen komen met jou om te gaan genieten van jouw vertelsessies. En hoe kunnen ze dat nou het beste doen? Ja, in ieder geval, ze kunnen eens gaan kijken op mijn website. Dat is www.passievoorverhalen.nl. Ja, en ik heb een e-mailadres, frans@passievoorverhalen.nl. En anders een telefoonnummer, gewoon het vaste nummer in Venray 0478 541 696. Passie voor verhalen, dat zegt heel erg veel over jouw werk, denk ik, die titel. Ik denk het wel. En ik heb eigenlijk voor pakweg 6, 7 jaren terug, het was 2012... Toen heb ik dit onder de naam Passie voor Verhalen, ben ik dat weg gaan zetten. En ik heb gezegd, ik ga nog alleen maar creatieve dingen doen. En ik voel me daar gelukkig bij. Dat straal je ook uit, een gezegend man. Frans, jij gaat ons blij maken met een stukje passie voor verhalen. Je hebt daarvoor een mooie video ingestuurd. En ja, ik wil jou vragen om die zo meteen aan te kondigen, zodat we daar met z'n allen van kunnen gaan genieten. En ik wil jou heel erg veel gezondheid en sterkte wensen in deze voor ons allen lastige tijd. En dan zie ik u heel graag bij de volgende cultuurketting.
Frans, take it away. Ja, eventjes een korte toelichting. De filmopname die je dadelijk krijgt te zien, heeft te maken met een film, Ode aan de Peel. Het was 2017 en filmer Wiek Lense heeft een film gemaakt over de Peel. En die film is destijds 5 maal in de open lucht vertoond en ik leid die film in. Ik nodig de mensen als het ware uit om mee de Peel in te trekken. Dat doe ik als echte ouderwetse peelbewoner. Nodig ik de mensen uit. Maar wat ben ik wel van plan? Als die nare tijd helemaal voorbij is, dan wil ik graag met mensen op de andere kant van de Peel laten zien. De mooie kant van de Peel. Zonovergoten Peel. En zelf heb ik plannetjes bijvoorbeeld om strakjes, als alles voorbij is, juni, juli, de Peel in te trekken. Misschien wel met een huifkar. En om eens met mensen rond te trekken en om eens te vertellen hoe die Peel er allemaal uitziet. En een stukje historie over de Peel. Maar voor nu, dus een stukje uit destijds de voorstelling Ode aan de Peel. Niet te veel schrikken van de persoon die je dadelijk tegemoet treedt en die je toespreekt. Dat is weer een andere Frans van der Pas dan je hier ziet. Dankjewel Peggy. Ik wens jou en trouwens iedereen alle goeds toe. 'S Nachts dan dwalen hier nog altijd vreemde wezens rond. En soms, dan zijn er lichtjes te zien boven de moerassen in de Peel. En die lichtjes, dat zijn de zieltjes van ongedoopte kinderen die kort na hun geboorte zijn komen te overlijden. En die nou gedoemd zijn en voor eeuwig rond te dwalen in de Peel. Gisteren heb ik ze nog gezien. De witte wieven. Ze dansen boven het moeras in de Peel. Soms uit elkaar en soms in elkaar verstrengeld. Oh, onweer. En Kruis zat me beschermd. Was mijn Kruis. Zonnedag, ja dan wil ik door de Peel en sjouwen, want het is, ja het is, wie doet het wel? Ach, het is mooi genoeg geweest. Ik ga weer terug, de Peel in. Willen jullie misschien met? Eigenlijk wel. Eigenlijk wel. Maar dan spreken we één ding af. Dat al die moderne dingen achterhouden. Dat die hier, zoals een laptop, een mobiel, een agenda. Want waar we heen gaan, daar hebben dat gaan niet nodig. Daarvoor in de plaats krijg je de rust, de stilte, de schoonheid van de natuur, van de Peel. Kom, dan trekken we samen diep de Peel in.